Het is nieuwjaar. Klaus loopt door de lange gang naar de glazen deur. Lichtvoetig, kattenkwaad in de ogen. Een danser, een filmster op de rode loper, een speelvogel. Het is zijn laatste nieuwjaar en hij ziet het helemaal zitten. Hij wuift. Sterf terwijl je zoals altijd staat te groeten. Zo staat het in zijn laatste bundel. Hij kende iets van groeten. Als Klaus op de affiche stond, liepen de zalen vol. En telkens genoot hij. Hij was een wielergod. Het verdriet van België prijkt in menige voorkamer tussen het porselein in de vitrinekast. Een bijbel over het verdrietige land dat hij beminde. Een liefde met angels en verdriet. Ik ben de meest gelauwerde, gelukkig ben ik ook de meest gehoonde, vond hij. Hij speelde met de recensenten als een kat met een bolletje wol. Hij hield van katten, van hun geveinsde onverschilligheid, van hun ontembare eigenzinnigheid, hun soevereiniteit. Il nomme un chat un tigre, constateerde Arabal. Thuis volgde hij het parcours van Moshe met dezelfde aandacht als het gesprek aan tafel. Hij herkende in de huiskamerleeuw het raadselachtige, de paradox, de essentie van zijn bestaan. Moshe was een bondgenoot. Maar, zei hij dan, het slimste dier is de parkiet. Een mooie vogel met een gezonde libido en het verstand van een kind van 4. Bijna zo uitzonderlijk als Hugo. Parkieten niezen en ze geeuwen als ze het benauwd krijgen of moe zijn. Als hij ja knikt, is hij blij. Als hij zijn vleugels optilt, heeft hij het te warm en als hij ze uitstrekt, wil hij indruk maken. Hij poetst zijn veren, maar verdeelt ook het vet, zodat de regen hem niet teert. Hugo was ijdel en mooi, maar keek in de spiegel om de onbekende te zien. Hij wist dat er geen twee waren als hij en dat er meer waren dan twee die woonden in zijn huid. En hij zag zoveel meer. De parkiet is een talige vogel. Sparky Williams, de Sinatra van de fauna, kende meer zinnetjes dan er dagen zijn in het jaar. Hij verkocht voor zijn dood 20.000 platen. Zo'n dingen wist hij, althans, ze verheugden hem. Verdwaalde parkieten vinden hun weg terug door het adres of het telefoonnummer te zeggen. Hugo vergat soms waar hij woonde, maar was een goudmijn van de meest onverwachte kennis. En net als de parkiet kon hij de wereld zien in vogelperspectief. Hij trekt de glazen deur open, struikelt haast, lacht, zegt iets in het West-Vlaams en vraagt hoe gaat het, nog voor hij kust. We eten mosselen in de schaduw van de kathedraal. Niemand komt op de naam van de actrice die een bijrol speelt in een film van een tijd geleden. Als het gesprek al lang een andere wending heeft genomen, verrast Hugo het gezelschap. Mia Farrow. Als hij het niet wist, wie dan wel? Hij wist alles van de film en van literatuur natuurlijk en van schilderkunst en van de wereld. In de vrije natuur is de parkiet een trekvogel die het milde klimaat opzoekt. Ofschoon afkomstig uit de droge gebieden van Australië, aardt hij overal. De natuur laat de vogel even onverschillig als de meester die zei: als ik voor de Rocky Mountains sta, heb ik ze al in cinemascoop gezien. Net als de bonte trekvogel hield de schrijver van Las Vegas en van afwisseling. Hij verhuisde rusteloos naar telkens weer andere nesten. De parkiet is allergisch voor schadelijke gassen. Hugo was dat voor moerasdampen. Keizer Augustus had een parkiet die hem groette met Ave Caesar Victor Imperator. Voor het geval Marcus Antonius had gewonnen in 29 voor Christus, was er een andere parkiet. Hugo, met je Romeinse profiel, hoe moeten wij je groeten? Parkieten en politiek. Er wordt gezegd dat je niet wilde leven onder de nieuwe regering. Er is controverse over je laatste daad. Er zijn zoveel geruchten, maar je hield van verwarring. De vogel had beslist nog andere eigenschappen die je bevielen, zijn voorkeur voor vers rood vlees of zijn vermogen om de mens naar zijn pijpen te doen dansen.
en de suggestie dat Eva in het paradijs niet door een serpent, maar door een parkiet werd verleid tot de beet in de noodlottige appel. Parkieten verkiezen vers fruit als er geen rood vlees is. Frietjes bij de mosselen. Voor de parkietenwereld veroverde waren kraaien de sprekende vogels van het oude continent, maar op je schouder zat een raaf. Die ging niet meer weg en roofde af en toe een woord uit je mond. De vogel zat al een tijd te zwijgen en te pikken. De schrijver, die van raadsels hield en van spelletjes, vond hem eerst een plaaggeest en benaderde hem met list. Maar de raaf komt, als hij al praat, niet veel verder dan hallo en werd brutaler en sterker van elk gestolen woord. En toen de zwarte vogel in een schouwburg zoals deze een volledig gedicht wegritste, dacht je aan de dodelijke eenzaamheid van de oude Heinrich Hölderlin in zijn toren aan de Neckar. Het was als de knal van een nekschot. De raaf stal uiteindelijk je uurwerk en je pen, fladderde voor je voeten en hinderde je stap. De dichter werd weer schilder. Geen is voor het leven gemaakt die bang is om te sterven. Het woord van Theodore Roosevelt had van Klaus kunnen zijn, zeker met wat erop volgde. Geen is voor de dood geschikt die terugschrok voor de plicht en het plezier. Je wilde niet ten onder gaan, niet capituleren, niet plooien. Je citeerde Aragon: sa vie est un étrange et douloureux divorce. Je beraamde je laatste zet en je laatste feesten. Je wilde geen misbaar en nog minder tranen tenzij van het lachen. En bij het einde van de avond stonden ze aan de deur, Veerle en Hugo, in het warme licht van binnen en hij wuifde. De vrienden bedankten en lichtten hun hoed. Veerle bleef en de lucht was blauw die laatste dagen. Ze herlazen het laatste gedicht van Rilke, Komm du, du letzter. Bin ich es noch, der da unkenntlich brennt? Herinnerungen reißen sich nicht herein. O Leben, Leben, draußen sein, und ich in Lohe, niemand der mich kennt. Hugo heeft zich omgedraaid, hij is naar binnen. We zien zijn imposante ruggen. Van kleine reeks tot in geval van nood, bijna één dichtbundel voor elk van zijn levensjaren. Een kleine 300 ruggen met titels die iedereen kent en die verraden dat ze raadsels bevatten. En dan het tedere afscheid. Het moment van sprakeloosheid dat jij, Hugo, een heer als steeds, afbreekt als je met een lachje zegt tot ziens. En dan stierf je, zingend op de drempel van de lente, en het werd bitter koud.